Het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours viert het 44-jarig bestaan met een bustour door Limburg. En dat geeft ons de kans om het eens te hebben over zaken die het LVK de laatste jaren beïnvloed hebben. En dan kijken we allereerst zelf eens in de spiegel. Ja, ik denk dat de media, in dit geval dus de ROZ, Omroep Limburg en L1, dat die daar schuldig aan zijn aan het enorme succes. En de Vastelovens is weer wortel geschoten bij de jeugd. En ik denk dat dat daar heel veel mee te maken heeft, ja. Maar als je nou ziet dat in elke finale in de afgelopen jaren er ongeveer een derde is wat constant nee is en wat zich aanvult. Nou, je moest nee talent hebben, maar je moest ook mensen hebben die een spoor verdiend hebben. En eenmaal die zijn sporen het verdiend, komen we tijdens de bustour tegen in Alt-Gelen, de weeg van het LVK. De slag, zal ik maar zeggen, tegen de Hollandse slagers is eigenlijk helemaal gewonnen. Want tenminste hier in Geleen, je hoort geen Hollandse slagers. Het is eigen geworden. En in het vervolg daarvan zijn ook toch ook wel de plaatselijke liedjesconcoursen belangrijker geworden. Dus Limburg zingt Limburgs. Hè. Ja. Kijk, er zijn de liedjes die de laatste jaren gewonnen hebben, die zijn zonder meer super, die zijn hartstikke goed. Maar het wijkt toch wel vaak af van, het zijn popliedjes. Als ze door het woord Vasteloven doet, Hols, is het gewoon een goed nummer. En dat zou Marco Borsato ook kunnen zingen. Ja. En wie komt dat? Ja, de tijd verandert. Bob Dylan heeft het ooit gezegd, the times are changing. En dat krijg je dus nu ook. Ook neven het kunstgrasveld van voetbalclub SV Hulsberg laat het publiek uit om het LVK te feliciteren met het jubileum. En er wordt nog gedacht over de enorme muzikale diversiteit die de liedjeswedstrijd in 44 jaar heeft opgeleverd. Vooral de laatste jaren. Dus ik weet nog niet of het textueel zoveel beter is als bijvoorbeeld 10 of 15 jaar geleden. Dus vooral qua muziekstijlen heel breed geworden. Ja, en wat is er het gevolg van? Aan de ene kant is dat geweldig, omdat we dus niet 8 marsen en een welsk in de finale hebben, maar voor elk wat wils. Aan de andere kant krijg je daardoor ook wel eens een beetje de discussie van ja, wat is nu vastelovend en wat sjoert er tegenaan en wat is het absoluut niet. Ik denk dat rond 2010 daar in de veilinghallen in Torn, dat er een kentering is gekomen. W3 kwam er met vandaag als winnerroutebus. En daar is ook zo langzaam, denk ik, waar een kentering ontstaan tussen de traditionele nummers. Waarvan ik denk van pak zo'n nummer als waar we maar niet zo knap de knappe rikken, pak de kriebels. Zou het die op vandaag nog redden? Dat vraag ik me af. Ja, maar toch van de andere kant dacht ik dat we nog redelijk zo een middenweg hadden gezocht destijds. Maar ik denk wel dat we inderdaad de beweging in hebben gezet in het andere vastelovensgebied. Maar als het vergelijkt met nou, dan zien we onder het Alms, man. Ja. Zie de liedjes terug als van 10 jaar geleden. Het LVK-bestuur wordt ook in Venlo ontvangen. De stad die het LVK maar liefst 12 keer won. In Jokes Hoenderstal geit het op zijn Jokes. Het is niet de vereniging die Venlose LVK-inzendingen ook al in het eigen producties actief steunt. Het moet geen populariteitswedstrijd zien, het moet uiteindelijk de kwaliteit zien van het Limburgse vastelovenslied wat doorslaggevend is. En dan hebben we alle vertrouwen in de juiste beslissingen van de jurering zoals die door het LVK wordt ingeregeld. Als je kijkt naar de Marotte en de Pielhazen, zo die roepen iedereen op om te stemmen. Ja, dat zijn keuzes van die verenigingen en die respecteren wij. Het is in het verleden allemaal best wel makkelijk gegaan eigenlijk. Want Venlo had gewoon ontzettend veel kwaliteit in huis. Dus die liedjes die vonden er wegmeester eigenlijk bijna vanzelf naar de finale. Ik denk ook wel door de punten van vakjury en zo. Maar nu in de tijd dat er inderdaad meer gestemd wordt weer, of dat er, laat ik zo zeggen, dat er gewoon één enkele stem uitgebracht kan worden, ja, dan komt ze er toch wel achter dat we niet meer uit de hele provincie stemmen kunnen krijgen. En dat het toch wel lastig wordt. En dat Venlo eigenlijk niet gewend is, denk ik, actief te stemmen. Ik denk dat dat het meer is. Maar het is niet zo gewend, denk ik, dat dat ook wel een doorslaggevende factor kan zijn. Wat blijft Venlo de laatste jaren op het LVK? Ja, ik heb geen idee. Dat zien natuurlijk de keuzes, ook van tekstdichters en van zangeressen. Of ze wel of niet door aan mee willen doen. Net zo goed als dat het keuzes zien van diezelfde mensen. Of ze in Venlo mee willen doen. En nogmaals, het gaat zich er niet zo om of ze nou wel of niet door een afwegingen maken. Of welke afwegingen ze zullen maken. Het gaat om het liedje. De muziek waar wij in Venlo zo ongelooflijk vreus op zien. Een vastelovend zonder leedjes. Het is eigenlijk niet voor te stellen. Dus wordt het 44-jarige LVK misschien wel 1000 jaar oud.
Als het maar, zo vinden de meeste mensen, eerlijk verlap. Ja, dat is het altijd geweest. Maar als ze maar stemmen, 1 stem mogen uitbrengen dit jaar, dan denk ik, nou hebben we een echt probleem. Maar als er 4000 mensen uit Maastricht stemmen die allemaal op dat liedje van Maastricht. En die 4000 mensen wonen niet in Grubbevorst of in Guttekoven. Hè. Kijk, dat is altijd get te doen rond het LVK. Hè? Of het nou om kaarten gaat, of het gaat om jassen, of nou, noem maar op. Andere punten scoren. Andere punten scoren, of regiojuries, of noem maar op. En op zichzelf, ik ken ze door, bij wijze van spreken, moeilijk over zo, maar je kunt ze ook denken van, nou ja, we moeten een aantal dingen gewoon blijven regelen. En een aantal dingen moesten ook willen blijven aanpassen. En het feit dat er gedeuns over is, betekent dat het leeft. Dat het mensen bezig wil. Dat ze er vooral ook betrokken op zien. En dat moest ze zin vast te houden. Maar tegelijkertijd moest ze natuurlijk ook niet de zien voor soms ook terechte kritiek. Ja, de luchtigheid is er inderdaad vanaf. De spanningen worden steeds groter, de aandacht wordt steeds groter. Zien we schuld? Dat zien we allemaal schuld, heel simpel. Men maakt het ook steeds groter, pakt de halve finales. Het is de volle bak, het leeft gewoon. Maar de spanning, ik moet erbij huren, bij die laatste 60, bij die laatste 20. Ja, dat is natuurlijk altijd wel geweest. Maar het wordt langzaam, met de loop der jaren ook wel spannender. Ja. En dan merk je ook wel aan een teleurgestelde reactie als men er niet bij is een jaar. Ja, dan denk ik, jongens, reflecteer eens goed. Kijk kritisch naar die nummers. Doorgaan met de kritiek van de vakjury. En doe het volgend jaar wel met. En gang in therapie. En gang in therapie. ja.